Wilde hij ons straffen en al zo wijzen op onze goddelijke plichten? Waarom stuurde hij anders die vreselijke beproevingen, zoals de pest, op ons af? De sukkelaars die door de pest gegrepen werden, kampten tegen hevige pijnen. Hun huilen ging door merg en been. Niemand durfde ze, niemand kon ze helpen. Omdat God uitsluitend aan het goede werd gekoppeld, kon het niemand anders zijn dan de duivel die ons met al die ellende overviel. Wilde hij zijn voorgeborgde hier op aarde installeren? De angst voor de duivel en zijn hel voedde de fantasie van het volk.